Martin. Zijn wij door de Atacama. Chili. En Chili. Woo! And what are we doing here? We are Oh, oh, watching we're doing the this. sunset in the Valley of the Moon. Valle de Luna. She's a little bit crazy. We're going loco for the Luna. Okay, we have to show them where we are. Okay. Oh, it's almost gone. Shit. They will love this one. Dinosaur room. This is really erg diep. Deze meiden heb ik een trip gedaan naar Juri. En we zijn nu nog samen. Daar in het midden van het beeld nu kun je de maan zien. Volle maan bijna. En heel veel mensen staan hier. En she's gonna smoke. Okay, say bye to my parents. Bye bye.